VN-verdrag voor de oceanen, vannacht getekend. Dat is groot nieuws, hè? Ja, historisch moment. Echt super bijzonder. Ja, voor mij is het echt een erkenning dat wij de oceaan nodig hebben, maar de oceaan ons ook nodig heeft om haar te beschermen. En kun je beschrijven wat het betekent? Want op dit moment is 1% van de internationale wateren wereldwijd beschermd. 1% is niks. Nee. Veel te weinig. Waar moet het naartoe? Ja, het moet naar minimaal 30% in 2030 volgens het biodiversiteitsverdrag. En ook dat is dus echt minimaal wat nodig is om de oceanen weer gezond te kunnen maken. En herstel mogelijk te maken. Want op dit moment gaat het niet goed met de gezondheid van de oceanen. En 30% beschermd, wat betekent dat dan? Wat moeten we dan wel of niet gaan doen? Ja, wat heel erg belangrijk is van dit verdrag is dat het een opeenstapeling van menselijke activiteiten kan gaan aanpakken. Dus regels en afspraken maken over scheepvaart, visserij, nieuwe hernieuwbare energiebronnen, kabels leggen, alles eigenlijk. Ja. Alles wat we doen met de oceanen, ja. En in die 30% mag daar dan niks? Nou ja, dat is nu wat er afgesproken moet gaan worden. En dit is dus ook zeker geen tijd om achterover te gaan leunen, maar vooral om, er is werk aan de winkel en echt dus om die bescherming mogelijk te gaan maken. Maar dit is de allerbelangrijkste eerste stap daartoe. Ja. Nog even over het belang. Hoe belangrijk is de oceaan? Ik bedoel, voor veel mensen is de oceaan ver weg. Ja. Enorme plas grijs water. Ja, het voelt misschien ver weg, maar het is echt heel erg dichtbij. 90% van alle goederen gaat via de oceaan. Oceaan is een hele belangrijke natuurlijke oplossing, ook bijvoorbeeld tegen klimaatverandering. Het slaat CO2 en warmte op. Maar ook vis natuurlijk, voedsel wat er vandaan komt. Maar het is heel erg belangrijk dat we dat dus binnen de grenzen van het systeem gaan doen en biodiversiteit kunnen gaan herstellen in de oceaan. Want mensen hebben oceanen hard nodig en de oceaan heeft ons hard nodig. Ja. Waarom heeft dit zo lang geduurd? Hier wordt al tientallen jaren over gesproken. Ja, inderdaad. Ja, het is een proces van 15 jaar. Dus heel veel reacties van mijn collega's was ook, eindelijk is het er. De oceanen hebben hier zo lang op gewacht. Er komen natuurlijk heel veel belangen kijken hierbij. Uiteindelijk hebben meer dan 180 landen zijn deze tekst overeengekomen. Dus het is echt een enorme opgave ook tot een gelijke verdeling te komen van die hulpbronnen en een eerlijke toegang daartoe. Dus ja, super belangrijk. Ja, van 1 naar 30% bescherming in 7 jaar, in 2030 moet dat dus geregeld zijn. Ja. Dat klinkt bijna als too good to be true. Ja, we staan natuurlijk voor een enorme opgave, maar dit is echt de sleutel die het mogelijk maakt om het te gaan doen. Dus het is ook echt een oproep nu om dit mogelijk te gaan maken. Ja. Ja. Dus dit is een beetje wat Parijs is voor het klimaat? De volle zee, ja, dat kan je wel zeggen. Ja, inderdaad. Ja, ja. Okay. Ja. Gefeliciteerd. Hartelijk dank. Ook gefeliciteerd. En veel succes, hè? Ja, zeker. We doen het samen. Het gaat over samenwerking. Ja, super. Dank je.